Voordat ik aan de vragen begin, kreeg ik net een heel terecht opmerking dat ik nog zo weinig over de inhoud zelf en over het gevoel. En het begin zou voor een groot deel ook echt droog geweest zijn en over die echtheid. Maar ik moest dat een keer gezegd hebben. Ik heb natuurlijk in interviews wel een en ander gezegd. Maar het had ook heel goed gekund dat hier mensen van Frieske Academie of van Tresor of van... Ik heb het niet gevraagd, dat was ik ook wel benieuwd naar geweest. Maar ja, toch die echtheidsvraag is voor veel mensen wel belangrijk. En zolang dat nog in de lucht hangt van, het is misschien allemaal flauwekul. Ik wil dat even heel duidelijk zeggen, dat is niet zo duidelijk. En als we dit nog een tweede keer doen, eventueel kan ik gelijk beginnen met de diepte en de spirituele kant hiervan. Maar dat is tot nu toe eigenlijk niet zo geweest. Maar iemand vroeg of ik een stukje wilde voordragen en dat wil ik straks ook nog even doen. Dus misschien vult dat enigszins dat gat in wat er nu in de eerste helft was. Ik heb een aantal hele mooie vragen al gelezen. Ik zal ze eerst voorlezen en proberen kort te beantwoorden. Ik begin even... Nou, één is, Vronen is Baduhenna. Dat weet ik niet. Baduhenna is volgens mij een woud, was dat. En je hebt in West-Friesland Oostwoud, Westwoud, Midwoud. Dus er zullen wouden geweest zijn, maar ik weet het niet. Sommige sla ik nog even over. Ik begin nou even met de makkelijkste, denk ik. Wat weet u van de connectie van de Friezen met Atlantis en het hogere bewustzijn? Nou, in ieder geval is het begin van de tijdrekening in deze teksten is het verzinken van Atlant, of Atlant. Dus het oude land. En het wordt niet helemaal duidelijk waar dat was en of dat één eiland was. Toen die teksten verzameld werden voor het eerst, was het al 1600 jaar geleden. De teksten zijn er niet helemaal duidelijk over. Dus er wordt ook niet gesuggereerd dat zij zelf van het Atlant kwamen, maar eerder een ander volk wat daardoor op zoek ging naar nieuw land en daardoor een bedreiging werd. In de 19e eeuw was er Edgar Cayce in Amerika die ging channelen over Atlantis. En toen zijn er heel veel van dat soort theorieën gekomen dat Atlantis met hogere bewustzijn te maken had. Het komt natuurlijk ook voor in de teksten van Plato, waarvan ik net al aangaf dat de historiciteit daarvan gedeeltelijk ook twijfelachtig is. En zeker gebaseerd op andere bronnen die er toen al waren. Maar ik weet het niet. Nee, ik weet het niet. Hoger bewustzijn. Ik denk sowieso dat verre voorouders iets met ons hogere bewustzijn te maken hebben. In het laatste interview wat ik heb gedaan via de webcam met Niels Lunzing van de Andere Krant, dat staat op YouTube. In de tweede helft van het interview heb ik een heel stuk persoonlijke dingen gedeeld. En ook over dingen met bewustzijn te maken hebben. En wie dat interessant vindt, die kan er zeker naar gaan luisteren. Het is van 3 kwartier, gaat best wel diep. Het is iets waar ik best wel graag over praat, maar dat is zo groot dat ik er nu maar even niet aan begin. Dit is niet de eerste periode van fake news. De periode waarin we nu leven, neem ik aan. Wat maakt dat jij wel iets voelt wat anderen niet voelen of zien? Nou, ten eerste hebben denk ik relatief weinig mensen zich hier echt in verdiept met een open blik. En er zijn wel mensen geweest die hier ook in geloofden, maar ik ben vanaf het begin heel erg gebruik gaan maken van internet, denk ik. Meer dan voorgangers die voor toen nog geen internet was natuurlijk. Ten eerste is het aantal heel klein wat echt ook met die oorspronkelijke teksttaal aan de slag is gegaan. En ik denk dat voordat er internet was, dat je ook wel heel eenzaam kon voelen als je dit ontdekte en hierin geloofde. En dan ging je enthousiast praten met mensen en dan werd je uitgelachen misschien. En omdat ik op internet gelijk al zoveel ook
Nou, ik was eigenlijk heel zeker van mezelf. En ik bracht het met humor. Niet gelijk van iedereen moet geloven dat dit waar is en zo. Ik denk dat ik weet dat inmiddels al heel veel mensen heel enthousiast zijn over dit boek. En ik krijg e-mails die soms echt ontroerend zijn. Van mensen die zeggen dat het hun leven zo verrijkt heeft. Soms weer op de rails heeft gezet. Dat is al heel mooi, heel prachtig, vind ik. Dus ik ben zeker niet, al lang niet, als ik al de enige was, dat ben ik nu niet meer. Zou je een stukje van de originele tekst willen kunnen voorlezen? Dat doe ik zo, ja. Kunt u wat meer vertellen over de Friese waarden? Wat kan ons nu sterker maken? Nou ja, dit is natuurlijk de bekende spreuk die ook bij Stavoren staat, bij Warrens, liever dood als slaaf, staat er hier. Ik zou toch liever zeggen, liever dood dan slaaf. Want als je liever dood als slaaf bent, dan word je dus eerst slaaf en dan ga je dood. Maar, nou ja, nee, dat is een grapje. De Friese waarden, nou ja, kijk, veel van die waarden hierin zijn eigenlijk niet speciaal Fries. Hè, want waarheid en recht, dat is eigenlijk voor ieder eerlijk en gezond en goed mens, is dat ook vanzelfsprekend. En toch leven we in een werkelijkheid, zelfs met het koningshuis, waarbij die overerfbare macht al heel lang een ding is. Terwijl het heel logisch is eigenlijk. Ieder kind kan begrijpen dat het eigenlijk niet een goed idee is. Nou, ik heb er ook al eerder dingen over gezegd, dus waarheid. Ik weet niet of ik hier daar nog iets aan kan toevoegen. Maar Friese waarden, het zijn niet alleen Fries. Of bedoelt de vraagsteller Esther Freya's waarden? Esther? Bedoel je de Friese van huidig Friesland of van Oud-Fries? Nou, ik heb jou gehoord in Maastricht. En toen had jij een paar hele sterke Friese. Ja. Ja, dat kan ik wel even herhalen, inderdaad. Want een van de dingen die Freya haar kinderen zou hebben geleerd, was niet alleen de deugden, maar ook, en het woord is zelfdwang. En dat werd altijd vertaald als zelfbedwang. Maar ja, dat betekent echt jezelf tegenhouden eigenlijk. Maar zelfdwang is ook jezelf motiveren, jezelf tot actie aanzetten. En als je dus die zelfdwang hebt, dat is eigenlijk de kern van hoe je vrij kan zijn. Want dan heb je geen meester nodig die jou vertelt wat je moet doen of wat je niet mag doen. Als je zelf kan bedwingen, maar ook kan dwingen. En als je dat als kinderen leert, het zijn twee belangrijke dingen. Ik vind het erg moeilijk als vader van 5 kleine kinderen. Zelf ook. Maar dat is wel, dat bedoelde je misschien? Ja. Als je dat goed kan, als we dat allemaal met elkaar, met onszelf kunnen en alle verslavingen die we misschien nog hebben overwinnen, dan ben je al veel meer vrij. Dus dat is één ding, ja. De bril op, bril af. Zou het niet zo kunnen zijn dat wanneer het Oeralinda-boek wel waar is, er een revolutie uitbreekt? Ja. Wel meer dingen. Ik hoop een culturele revolutie. En ik probeer het zelf niet te veel politiek te maken. Ik heb natuurlijk in de podcast die ik gedaan heb wel ook mijn eigen frustratie over de huidige politiek. En eigenlijk wat ik al 20 jaar al ongeveer heb. Soms uitgesproken, maar ik probeer niet... ik hoop niet dat dit een nieuwe religie wordt of zo. Of, ik vind het nooit zo leuk als... In Amerika zijn er al een paar mensen die dan gelijk op die tour gaan. En trouwens, de teksten zelf spreken dat ook tegen, hoor. Het leent zich er niet echt voor om religie te worden in die zin. Mensen kunnen ontdekken wat ze in zichzelf hebben. Want dat staat er dan ook in. Een groot verschil met de christelijke traditie bijvoorbeeld, dat wat goed en wat kwaad is, kan je in je hart voelen. Als je niet bedorven bent. Dan heb je niet een heel dik boek voor nodig, ingewikkeld, en een dominee die het allemaal uitlegt en recht praat en zo. Maar kinderen vanaf 12 jaar kunnen dat al goed begrijpen. Als ze goed worden opgevoed. En daarom is de rol van moeders ook zo belangrijk. Want het was echt een eer. Die moeders werden zo belangrijk gevonden. Die gaven de taal door, de cultuur, de waardes. Het was niet voor niets dat ze een volksmoeder hadden. Het was de moeder van het volk.
die je dingen kon vragen, adviezen, belangrijke raad en zo. En die ook alle kennis verzamelde. Je mocht zelf geen kinderen hebben, want dan was ze bevoordeeld. Ze moest echt zich moeder voelen van het hele volk. Nou, dat is... Catherine Austin Fitts is bijvoorbeeld ook zo iemand die heel goed werk doet op dat gebied. Om even een voorbeeld te noemen. Maar zo zijn er wel meer vrouwen. En als dat soort revolutie komt, dat vrouwen ook zeggen van... Ja, veel vrouwen nu denken dat ze pas waardevol zijn als ze een carrière hebben en een hoog inkomen en zo. Terwijl het moederschap zo als waardeloos wordt voorgesteld in de massamedia. Terwijl het zo'n belangrijk, waardevolle, eervolle taak is. En ook niet makkelijk. Dus, nou ja, ik dwaal weer een beetje af. Goeie vraag. Is de ouderdom van het papier ooit met de C14 onderzocht? Ja. Een paar jaar geleden heb ik samen met een paar mensen van Jong Fries Gemeenschap Terzore aangeschreven en mocht een paar snippertjes hebben om een koolstofdatering te laten doen in Groningen. En ik wist van tevoren eigenlijk al, er zijn goede redenen om aan die methode ook te twijfelen, aan de validiteit daarvan. Maar ik dacht, stel dat er uitkomt, toch het materiaal is 13e eeuws, het organisch materiaal waar het papier dan van gemaakt is, dan zou dat een goede impuls kunnen zijn voor verder onderzoek. Dat kwam er niet uit, helaas. Er kwam uit, ze zeiden al van nou, het is heel moeilijk te zeggen, maar wat eruit kwam was dat het tussen de 16e, 17e eeuw en 1945 of zo, wat sowieso niet kan. Nou goed, ik heb daar verder tot nu toe niet heel veel over gezegd, omdat ik zelf niet zo heel serieus neem die methode. Het is ook heel goed mogelijk, denkbaar, dat ze zijn ingeseind en dat er niet uit mocht komen. En nogmaals, ook als het 19e eeuws papier zou blijken te zijn, of kijk, als het wel 18e of 17e eeuws papier is, dan is het alweer veel interessanter, want dan staan er dingen in die toen nog helemaal niet bekend waren. Dus dat blijft zo. Als het een 19e eeuwse fantasie is, dan zou dat door de jaren heen steeds duidelijker moeten worden. En het omgekeerde is het geval. Het wordt door de jaren heen, door de decennia heen steeds plausibeler. Met wat er gevonden wordt op archeologisch gebied, DNA. Dus ik vind dat papier, ja, het was leuk geweest als de 13e eeuw uitkwam, dan was het reden geweest voor veel meer onderzoek, maar dat mocht niet zo zijn. Daarbij blijft wat ik net al zei over dat ambitieuze onderzoek met die moderne technieken. Als daaruit was gekomen in de 19e eeuw, dan had het echt wel in de kranten gestaan. Dus. Wat was voor jou als vertaler de leukste, waardevolste ontdekking in het boek die niet in eerdere vertaling goed uit de verf kwam? Nou, ik moet wel gelijk weer denken aan het woord ot of oet. En in de allereerste vertaling van Ottema, die zelf nota bene Ottema heette, die relateerde dat aan een woord uit het Latijn odium, dat betekent haat. En dit is in de scheppingsverhaal. Ik zei dat zinnetje net al, Ural das ot tratura binna. Ural das ut of ot trad bij de 3 dochters van de aarde binnen en toen kregen ze 12 zonen en 12 dochters, elke joeltijd een paar. En volgens de eerste vertaling, die dus ook in de Engelse vertaling terugkwam, was het zo dat haat in die dochters kwam en toen kregen ze hun kinderen en dat zou verklaren dat de rassen elkaar zo haten. Cornelis Over de Linden, de eigenaar van het handschrift, die schreef al voordat het boek uitkwam aan Ottema, dat is geen goed idee. Ten eerste er zijn redenen om het aan vruchtbaarheid te relateren. Odebaar, oud woord voor ooievaar. In het Zweeds odla betekent zaaien. Heel veel voorbeelden die erop wijzen dat het met vruchtbaarheid te maken heeft en dat het misschien zelfs gewoon het mannelijk geslacht betekent. Je hebt in het Nederlands natuurlijk de uitdrukking oetlul. In het Brabant zeggen ze oeteren voor plassen. In het Noors of in het Scandinavisch betekent het woord ot betekent punt van een speer of van een pijl. Het woord odin zou dan betekenen oet in. Nou ja, dat ligt ook voor de hand eigenlijk. Anders dan wodin, wat betekent woede in. Het zijn 2 verschillende namen.
Nou, Ot, ja, dat was voor mezelf heel bijzonder, want ik heb me altijd afgevraagd, wat betekent mijn naam eigenlijk? En als je, God in het Duits is ook G-O-T-T, dus dat mijn naam O-T-T uit het Duits, dat oorspronkelijk O-D betekende. Ja, en vroeger was het helemaal niet zo raar misschien om je familie met vruchtbaarheid te verbinden of zo. Dus dat was voor mezelf een heel leuk detail. En dat wilde ik heel graag rechtzetten, want over de Linden, die zei dus ook niet alleen dat het een goede reden is om het met vruchtbaarheid te verbinden, maar ook, hij zei, als je kinderen leert over haat en zo en over oorlog, dan gaan ze ook oorlogjes spelen en zo. En als je ze over mooie dingen vertelt, dan gaan ze mooie dingen doen. Ja, er is één brief van Ottema aan de zoon van Over de Linden, waarin hij het nog eens bekrachtigt. Hij zei van ja, hij vond het heel belangrijk dat het haat betekende, want hij had hele extreme ideeën. In deze tijd zou het heel extreem noemen over de andere rassen. En ik denk, ja, als Ottema dus dacht dat zijn eigen naam haat betekent, Hatema, Ottema, dan had hij misschien niet zo'n heel vrolijk leven. Ik geloof dat het vruchtbaarheid betekent of iets anders en dat is een stuk leuker. Wat is de link met de runen? Kun je iets zeggen over Tartaria in verband met geschiedvervalsing? Nou, Tartaria, laat ik zo zeggen, de meeste wat je erover op internet ziet, dat resoneert met mij niet zo sterk. Er zijn een paar onderzoekers die dat wel goed uitzoeken, maar de overeenkomst is natuurlijk dat er heel veel verborgen geschiedenis is en dat er heel veel geschiedenisvervalsing is. De runen, ja, er wordt vaak gezegd dat dit runetekens zijn, de tekens van dit handschrift. Ik vind ze er niet zo op lijken. Het is wel zo dat er zijn twee, op de handschrift, op de bladzijde waar de letters zijn afgebeeld, de letters zijn afgebeeld van het wiel. En voordat ik het vergeet, wil ik toch even laten zien. Want dit gaat ook over de letters, hoor. Dit prachtige eikenhouten wiel heb ik vanavond gekregen van timmerman Nico de Vries. Heel erg bedankt. Echt prachtig afgewerkt. Het was eigenlijk, ik heb er namelijk één thuis geïmproviseerd met kerstboomlampjes helemaal rondom. En die hangt elke december voor mijn raam boven. Maar die was een beetje gammel en Nico zei, ik maak al één die wat steviger is. Nou, het is eigenlijk te mooi om daar nog gaatjes in te boren voor die lampjes. Maar wie ook geïnteresseerd is, kan contact opnemen met Nico. Eventueel. Dit is echt moeite waard om nog even van dichtbij te bekijken. Die krijgt een ereplaats in mijn huis, uiteraard. Heel mooi. Maar de letters die waren hier dus uitgevormd. En voor wie dat nog nooit heeft gezien, het hele Vrijjaarsalfabet, wat niet helemaal hetzelfde is als dat van ons, want er zijn letters die wij niet meer hebben. Alle letters kunnen hieruit worden gevormd. En dan in het handschrift zijn ze niet zo geometrisch perfect. Die bladzijde laat zien hoe ze hieruit zijn afgeleid. En dat is het standschrift, wordt dat genoemd. En het woord Sanskriet zou daar mogelijk vanaf kunnen komen. Maar dan was er ook nog een doorlopend schrift, wat meer voor vluchtschrift was. En dat heette het runschrift, of het lopende schrift, het doorlopende schrift. Je hoeft de pen niet van het papier af te halen. Dus dat zou wel een verklaring kunnen zijn voor de term runen, van runnen, lopen, terwijl dat juist geen doorlopend schrift is. Maar dat is een spraakverwarring. Standschrift en runschrift zijn twee verschillende letters. Over het schrift trouwens een leuk detail. Een Deense jonge student heeft een prachtig lettertype ontworpen op basis van het handschrift zoals het in het Oerlindeboek zelf staat. En misschien zet ik toch alvast even de beamer aan om nog even een paar plaatjes te laten zien. Ook daarvan. Voor wie dat nog niet kent, want dat hoort er toch wel bij. Dan ga ik intussen verder met de vragen. Laten we een bril hier gelegd. De runen. Kun je meer vertellen over de inhoud? Waar zou bijvoorbeeld de film over gaan?
Nou, ja, ik heb wel ideeën gehad hoe zo'n film zou kunnen beginnen. En die zouden denk ik beginnen met de briefschrijvers die de brief aan het kopiëren zijn. En dat duurde misschien ook wel jaren in zijn vrije tijd. En soms met kaarslicht. En je ziet ook aan het handschrift dat het niet allemaal in dezelfde hand. Soms is het wat slordiger. Soms zitten er vlekken op. Soms zijn de letters uit elkaar. Misschien is hij wel mee begonnen toen hij 30 was en maakt hij het af toen hij 70 was of 60. Dus daar zit al een heel verhaal achter. En dan zo met flashbacks terug in de tijd. Net als het boek zelf, dat gaat over verschillende tijden. Maar je zou één film kunnen hebben over de tijd. Ik zou niet met het alleroudste beginnen. Ik zou steeds verder teruggaan. Dus, en je hoeft niet ook alleen maar het boek te gebruiken. Want je kan bijvoorbeeld ook het hele verhaal van Vronen erbij betrekken. Ja, dit is een hele grote vraag. Maar meer over de inhoud. Het is zoveel. Ik zou iedereen die dit aanspreekt enigszins aanraden. Gewoon lees het. En van die burchtmoeders is dus heel mooi van Minerva. Er zijn nog een paar voorbeelden in van hele wijze vrouwen die prachtige dingen zeggen. Kun je heel mooi in beeld brengen. Sommige scènes worden ook heel filmisch eigenlijk verteld, heel beeldend. Ja, en filmmakers zouden sowieso wel erg veel fantasie moeten gebruiken om dat tot leven te wekken. Maar bij Stavoren, bij de herdenking bij Warns, hebben we afgelopen september, was er al een reenactment van een paar acteurs die in ieder geval mooi verkleed waren en één scène uit het boek ook naspeelden.